Goeiedag. Ja. Even aan de arbeid. Ja. Wat is dit voor een mooi schipje? Dit is een Amsterdammer. Een Amsterdammer. Ja, dit nemen ze een Amsterdammerke. Speciaal gebouwd voor in Amsterdam. Voor in de grachten te varen met houtvlatten. En dan kon het stuurhuis klappen. Dan weer de peep en weer de ouw. En Amsterdammerke had de machinekamer voor de stuurhut. En dan een wenning. En een Rotterdammer had de machinekamer achter de stuurhut. We hebben vroeger gebracht met sleepboot, dus hij had het altijd in de bagger zitten. En we gingen vroeger altijd met de sleepboot op vakantie om samen te zitten, dus hij had die verf hem dan niet tussen. En daar hebben wij dus een tik van kregen. Kunt even er al luchten? Ja. Die boten die ben eigenlijk net in hetzelfde net. Die ben net in serie gebouwd, net die werden vroeger op bestelling maken. Die man die deze bouwlid had, die had hem bouwen litten. Want de normale Amsterdammer, die had dus de voorhoef over de volle breedte van het schip heen. En die rent dus, wat ik nou aan het verven ben, daar rennen ze over de voren. Maar deze had dus gangboorden naar voren. Ja, hier kun je wel omheen. Hier kan je wel omheen. Dat is het verschil. Want er zijn meer boten op diezelfde werfboot in Alkmaar en het zijn alle oren skippen. Er is net één gelijk net. En hoe oud is deze dan? Deze is 70 hier. En hoe lang heb je hem al? Van oud 92 heb ik hem. Ik ga er elke keer maar op vakantie en ik hoor er een beetje bij. En het is, het heeft wel wat, zo'n schip. Het is wat oor zoals een cruiser. Hè? Ik heb de hele geschiedenis van de boot. Zoals het gebouwd is, daar heb ik de oude tekening nog van en de oude beschrijving nog. En ik ben de 12e eigenaar, ongeveer 11e, 12e eigenaar. En ik heb hem het langst in mijn bezit gehad. En dan giet ik het net. Ik wil hem net kwijt. Nee.